De Houlerwelle in Houlerwiek is de aanrond 2 jaar van maar liefst 3 ton opknapt. Ze binnen de kleedkamers en de kantine ompakt. Het wordt vanzelfs elke niet in en dus tienen de romp van de Iepering al een soort meesting voor de door. Je moet nog al aardig lang te wachten, of nee? Jawel, een half uur al. Hebben ze dat beteerd al? Ja, we dachten dat het om 12 uur over was. Dus eigenlijk krek wat het beteert. Ja, klopt. Gaan we sas in om te zwemmen? Ja, klopt. Maar de zwemmers moeten eerst nog wat taspraken afwachten. Intussen binnen de dwarren van de Zoon Dwarpen in Gietsjerk al op peer niepen. Hier matten ze het mij €44.000 in het jaar minder dwan. Dat had consequenties van de Iepeningstieren. We zijn zo'n 5 uur per dag minder open. En we besparen dan zelf, ik denk zo'n €25.000. En dat zit met name €20.000 in personeelslasten en €5.000 verwachten we toch minder uit te geven aan onze energie. Hoe is het water? Dat goed, jammer. Ja, het is wel eens warmer, maar het is ook wel kouder geweest. Het is wel goed. Jo toch, het is Iepen, nog maar we heen. Ja, dat zeg ik wel niet. Ik zwem elke dag even, dus... Waarom de Houlerwiek? Dat dan eindelijk de dwarren Iepen beginnen. De verbouwing is voor een grutpad dienen toch vrijwilligers. Ik heb er een ton opbracht door het dorp zelfs. Wij kunnen wel rondkomen, maar we hebben dus een schienvallen van het winter met de bodem. We moeten nou wel even bij sparren. Ja. Nou ja, alles is naai, dus ja, we zijn volgen hoe er een beruitje te worden, of Nee, maar er is ook nog een machinekamer waar misschien nog wel wat gebeuren moet. Er is nog een leiding om bad heen. Wat misschien nog wel vervangen worden, maar er blijven best nog wel dingen. Maar we gaan nog wel een grote slagmeidje kennen.